Leerlingen van OBS het Partour in Burgum hien deze keer geen musical als eindpresentatie, maar een heuse vooruitmerken. We staan hier met de twee groepen 8, groep 8a en 8b. 45 leerlingen in totaal. En die hebben 4 weken lang gewerkt aan verschillende opdrachten betreffende hun land. We hebben Marokkaans stemmen. We hebben Marokkaans thee. De kinderen hebben naast hun leerdoelen die ze voor verschillende vakken moeten doen, hebben ze bijzondere opdrachten mogen doen. Waaronder dus het schrijven van een brief naar de ambassade en het maken van een traditioneel gerecht. En wat zeg jij wanneer ik zeg Turkije? Baklava. De kinderen, de ouders, de school, iedereen was er aan toe aan deze prachtige mooie markt. U heeft het kunnen zien aan de gezichtjes, aan de reacties van de kinderen. Het is een republiek en het ligt aan de zee. Ik heb veel geleerd over Rusland, zoals de Volga, die is 6.900 kilometer lang. En dat Rusland het grootste land is ter wereld.